Doet u aan consumenderen? Nou, hier in Maastricht dus even niet. Wat? Consumenderen. Dat je minder producten koopt, minder consumeert, alleen maar voor een betere wereld? Nee. Het blijft lastig om echt te consumenderen. Het zal dan ook voor een deel van de bedrijven moeten komen, menen sommige economen. Bedrijven dus die klanten moeten aanzetten minder te kopen. Het klinkt best wel tegenstrijdig, maar het is eigenlijk een soort van oud bedrijfsmodel dat al heel lang bestaat. En dat is iets maken dat lang meegaat. Dat is ook iets waar lange garantie op zit. Je hebt bijvoorbeeld heel veel producten waar nu zelfs een levenslange garantie op zit. En garanderen bijvoorbeeld dat je het product kan blijven upgraden, repareren, etc. Dus dat is eigenlijk het makkelijkste bedrijfsmodel waar je aan kunt denken. Want als we zo doorgaan, zal het aanbod van producten en diensten vanzelf minder worden, meent de hoogleraar. Het kan ook zijn dat er een soort van marktplaats wordt van emissies. Dus als ik liever meer wil vliegen en een ander niet, dan kan ik een soort van emissiesruil gaan doen en zeggen van nou, dan koop ik jouw rechten om te mogen vliegen. Maar dat is ook een van de dingen waar nu mee gespeeld wordt. Dus er zijn heel veel dingen waar mensen over aan het nadenken zijn om die consumptie wat omlaag te krijgen. Ja, ik doe mijn best. Af en toe wat minder vlees eten. We zijn op de goede weg. Ja. En het kan ook beter. Ik heb wel het gevoel dat we nu echt moeten aanpakken en wat moeten gaan doen. En meer dan we op het moment doen. Dus ik ben nog steeds optimistisch, maar er moet wel wat gaan gebeuren.